Dus hem dan niet ieder tegengekomen. Jawel, ik kijk al die filmpjes. Maar ik ben niet van Maastricht, ja. Ik ben van Elsen en dan neemt ze mij nooit op. Dan zet ze mij nooit op Facebook. Maar nee, er zijn al die Maastrichtenaren die op Facebook staan. Nooit een uit Elsen. Gewoon echt aan de primeur weer. Ach, gewoon, oh, laat voor het open. Ik ga naar de Maria, ik ga naar Vihien, onze lieve vrouw, even kerstje branden. Toch erop mag komen. Dat het toch eindelijk gaat lukken om eens bij de Shell reporter op de Facebookpagina te komen. Lekker, hè, dat we morgen gaan. Ondanks dat het goed. Zijn er een beeld? Elsen komen. Oh, maar zeg ik toch in mijn streek. Elsen. Elsen, dat ligt bij Beek. Beek en bij Steen. De messentrekkers van Steen, kent ze het gewoon? Ja, dat bedoel ik. Nee, ik ben van Mees. Nog, om het nog wat ingewikkelder te maken, ik ben van Mees. Snap ze het nog? De beste carnaval vind je toch in Maastricht, hè? Dat bedoel ik. Kijk, zo chauvinistisch ben ik dan toch ook. Dan ben ik toch zus aan de zang, hè? Nee dan?